gaan we achter elkaar schaatsen. Gewoon net zoals de grote ronde. Om de 2 kleine blokjes heen die er recht liggen. En dan ga je weer terug. Ik leg hier ook nog even 2 blokjes neer. Dus hebben we even een hele kleine ronde. En het gaat heel technisch diep zitten. Het shorttrekken in Friesland zit in de lift. Zowel de club in Ljouwert als de club op het Jereveen hadden de oude mannen een soort nijleden bijkregen. Het succes van bijgelijk Shinky Knecht en Daan Breusma op de Olympische Spelen had daarom bijdroegen. Bij shorttrack Trias, hier in Ljouwert, binnen van simmer 20% nijleden bijkwam. Een mooie opstekker. Het is een beetje erkenning waar we de laatste jaren al mee bezig zijn. Ons gevoel van shorttrack is ook een volwassen sport. Dat blijkt daar wel uit. Voor de kinderen is het echt normaal geworden om te shorttracken hier. We zien hier heel veel kinderen die de laatste jaren waar we hier op de buitenbaan zagen en die nu ook de stap naar binnen maken. Wij gingen eerst altijd op de buitenbaan rijden en toen zagen we altijd wat hier gebeurde en dat leek mij ook wel leuk. Wat vind je zo leuk als shorttrekker? Nou, dat het om snelheid gaat en lekker snel gaan rijden. Merk je ook na de Olympische Spelen dat meer kinderen en meer mensen ook weten wat shorttrack is en het misschien ook leuker vinden? Ja. Wat merk je daarvan? Nou ja, meer kinderen die gaan op shorttrack. En ja, het komt ook nu best wel vaak op het journaal. Dat het net altijd zo west had, weet de trainer nog wel. Ik zit al een aantal jaren op shorttrack. En vroeger, als ik dan aan iemand vertelde, ja, ik shorttrack, dan wisten sommigen gewoon niet eens wat het was. Maar nu, ja, het wordt echt steeds populairder. In Ljouwert zitten ze nou haast aan het maximum aantal leerlingen dat op het ijs past. De club had er likwijls vertrouwen in dat een nij te bouwen ijshal in Ljouwert meer rond de Jan Sil. En de verwachting is ook dat het nije onderkomen nog meer leden opsmieten zal.